He dead. Zo, en in ieder geval genoeg armstones. Voor beide upgrades. Alleen nog nou moeten we wel nog wat dingen stones volgens mij moet er 65 of zo voor hebben de heroic orbs wat dadelijk even kijken naar deze heroic patrol. En dan de drop inderdaad van Boris. Kara. Hmm.
Idet. Oh, dat schiet wel op zo. Ik denk dat we nog een paar heroics moeten en dan sowieso een boss. Denk ik. We zullen ze in ieder geval eens even gaan kijken. Die ben naar iets. Doe maar gewoon die dan. How are those weapons treating you? Oh, dat hadden we hier kijken. Hoi, maar anders gaat het fout. Hier moeten we nog een 42, dus dat zijn er nog 2 of 3. Give those behemoths a taste of Austria. What do you say, Slayer? En hier moeten we, ja, die frost op, dat komt dan wel. Deadfall Shard. Moeten we nog 2 of 3 heroic dingen doen. Sowieso eens even een kort mee. Wie is de middleman? Oh. Oh, hij is de middleman. Oké. Okay. Ga ik nou ook even doen. Even kijken, dus de overpowered cel moet hierin. Oh, die heb ik maar eentje, zo te zien. Als ik die pak, ja, zie je. Overpowered moet ik nog eentje bij zien te fixen. En Iceborne heb ik hier ook niet in zitten. Mm-hmm.
zat er in het begin ook niet in. Hier defense. Dan moet ik gewoon zo'n groene defense erin flikkeren. Goed, fijne avond. Daadwerkelijk die store. Huh. Ook nu nog wel eentje activeren, zo. Geen ijsbollen zie ik. Pot. Overpower heb ik daar twee van. Ja, die heb ik. Dus dan kan ik die wel vast fuse voor. Het wordt dan een 3. Safe travels. Oké. Dan zal ik in ieder geval even uit de party springen. Dus waar je dragon moet gaan. Weer bedankt, hè, jongen. Ook frost op. Dat kan ik wel even fixen. Frost patrol. Oh, nee, niet private. Het. Zal dat ook wel lukken, dan niet wel, maar. Squad over 6, laat ik even wat eten maken. Niveau warm maken. Abandon. Oeh. Post. Dacht. Zo. Gewoon een boos. Weet. Al niet. Eigenlijk zou ik hier
willen zien wat mensen doen. Ik zie een pike, ik zie een axe. Dan had je het ook een beetje kunnen verdelen. Het is een beetje onderin als je dadelijk 2-3 hamers hebt, bijvoorbeeld. When a Boreas feels too threatened, it will form a shield of frost and ice from its own internal aether. This ice shield is very tough to break through. You'll have a slightly easier time if you take down a few of the minions. That psionic connection the Boreas has with his minions is a two-way street. Nou, 4 minuten is op zich toch niet heel slecht. Helaas geen shard.
Ik weet ook niet of dat hij überhaupt van deze kan droppen. Nee, of van de woning niet droppen. Opkling, bounty. Zo, dan zal ik gewoon weer wat slachter. Nou, als het goed is heb ik al die patrolspullen nu klaar. Ja, hier moet ik alleen een Onishard. Watch your back out there. Welcome, welcome. Horus. En bij hem kan je ook zo'n Cenerowicz. Eerst even knife. Wat eten warm maken. En koffie zetten, want dat gaat nog wel wat horen vanavond dan. It takes days to get the smell out of my clothes. Some might think it, but Rose can do nothing about that. Better consult Mom's journal this evening. I was sure she had a schematic for a ram's head helm in there somewhere. Zo, niet is dat in de magnetron.
Book of Akeja, okay. Jó, mert zsebb fedünk rá. Csók is elkezdett training smashing, ti elvok önig rám. Dat ik niet eens groen of blauwe ijsborn heb. Hoe unlucky kun je zijn dan? Waar heb ik nog niet aangeklikt? Oh wel. Kijk, maar ik neem aan dat dat er niet instant is. Nee, inderdaad. Nou, even het eten pakken en dan doen we het eten. Moeten we ons
Hoe groot is Pix? Ja, ik wil het horen. Dat is wel een mooie binnenkomer, jongen. speel je lang? Op en af. Ik ben gisteren weer even begonnen om het opnieuw te proberen, zeg maar. Ik ben early backer, open beta. Of close beta, open beta. Met release heb ik een beetje gespeeld vorig jaar. En dan nu dag 2. Dus veel... kan ik niet echt zeggen, het zijn steeds maar een aantal uur natuurlijk, maar op het moment amuseer ik me ermee totdat we weer nieuwe game releases krijgen. Dus ik ben ook nog een beetje de vakjes van de game aan het leren, zeg maar. Nou, was hij, ik kan het me voorstellen. Dus ik ben vanmiddag flink gecarried door een andere viewer die waarschijnlijk nu eten is en zo. Ik ook. Nu op gemak even eten, dan even kijken of we wat heroic bugs kunnen doen. Want ik moet nog wat
8 stones hebben. Zodat ik geen beeld kan bouwen. Welkom terug.
Ik heb net nog even een frostpatrolletje gedaan. Hoeven die in ieder geval niet samen te doen. We moeten nog de heroic. Welkom. Boris sowieso. En nog 40. Ja, 2 à 3 heroic patrols. Hier misschien zelfs. Ja, daarom gaan daar gewoon, als je zin hebt, heroic patrols doen. Ik krijg wel bolrust erin. Deze ring weg. Ik had nog gekeken, maar ik kan geen Iceborne cel maken. Ik heb ook geen twee blauwe ijsbron. Dus ik ben maar aan het randomen. Het kopen was alleen die drie die daarboven zaten, hè? Oh, verkeerde knop. Negeer die maar. Dan nog een keer naar de middelman toe rennen.
gaan even naar de middleman toe. Wat? Kan ik heb hier alleen Rage Hunter. Overpower. Een ijsbron. Dat is overpower 2 en dat is maar eentje. Gok ik. Gewoon deze halen dan. Oh. Helaas, ik heb nog geld. Dan heb ik in ieder geval vast één overpower blauw. En in ieder geval vast iets. Mycells. Overpower. Iceball. Oh zo. Dit kan ik kopen. Oh wacht. Hier kan ik dus verkopen. Kan ik bijvoorbeeld deze fortress wegdoen. Hier eentje wegdoen. Hier eentje wegdoen. Zo. Hoe koop ik dan? Dit is een... Hey Altje. Hierop. En dit is maar een groene 1. Hier ben ik trouwens een paarse ding aan het maken. Overpower. Moet ik ook nog eentje. Dat snap ik. Pirol. Zo lekker gezopen gisteren. Jop. 3 plus 1 is 4 wat luister heeft. Wacht, dat volg ik niet, jongen. Sorry. Borgenslex level 10 geeft de ijsbron plus 3. Met ijsbron plus 1 krijg je 4. Ja, ja, oké, dat snap ik. En je hebt hier de ijsbron in de chest zitten. In de boots heb je evasive zitten. Want dat is een port. Moet inderdaad lifesteal. Ja, dat klopt. Moet zelf hebben plus 3 ijsbron. Dat weet ik. Dat heb ik. Doe maar. Ja, dat is ook. Even leegmaken. Dus in ieder geval die tweede overpower. Zo. Even kijken. Alles even vaststellen aan een slot. Ja, dat snap ik. Dus als je chest stopt, krijg je er nog één in en je hebt ijsbron. Wacht. Even kijken. Een boots. Daar heb ik die evasive in zitten. Hier heb ik die overpower in zitten. Die moest hier ook in. Die hebben we nou. Zo. Dan moet ik alleen hier nog die ijsbron in zien te krijgen. Ik snap al hoe ijsbron werkt. Het is alleen meer hoe ik hem krijg. Aangezien ik hem niet heb, zeg maar. De enige manier om die te krijgen op het moment is door deze groene cells te halen. En dan te combineren naar een blauwe.
nog een keer combineren naar blauw. Ja, daar ging ik al vanuit. En nu kan ik die twee ijsbons. Waar staan jullie? Oh, dan heb ik er nou 4, dus dat komt mooi uit. Dus dan kan ik 2 plus nog eentje. Dan wordt dat een blauwe plus 2. Toch? Ja, ik heb ijsbon helaas niet gevonden. De defuser moet ik hier hetzelfde doen. Toch meer dan genoeg van die e-cells. You do want this, yes. This is yours. En nu doe ik dan die plus 2 plus die plus 2. Toch? Of moet ik nou plus 2 plus 1 doen? Is het plus 2 plus 2 of plus 2 plus 1? Om die plus 3 te krijgen. Plus 1 is... Oké, dat is voor de... dat is druk. Maar hier voor het combineren fire, moet ik dan 2 plus 2 doen? Of 2 plus 1? Zeg maar, dus een blauwe aan een groene of twee blauwe? 2-2, oké. Yep, meteen. Hop. En dan hebben we de ijsbron. Zo. Dan hierin. Zo. Dit hele stuk klaar. Dan moet ik nog iets in de lantern duwen. Daar heb je conduit in zitten. Heb ik die? Nee. Heb ik daar een 2 van? Ook niet. Heb ik wel 9 groene. Het is niet ingewikkeld, alleen de middelman bestond nog niet toen ik speelde. Dus het is niet zozeer dat het beeld te ingewikkeld is. Ik weet niet wat de middelman doet of hoe die werkt, snap je? Even kijken, hier kan ik in ieder geval vast beginnen. Aan jou plus jou. Doen we dan niet speed-uppen? Bij jou hetzelfde. Ja, hij fuseert ze. Dat. Ik wist alleen even niet, is het plus 1 plus 1 of plus 2 plus 2, hoe dat in elkaar zat, zeg maar. Ja, laat dat maar lekker 22 uur lekker koken. Zo. In een huntaltje. Oi, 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 oi.
Ja, maar dat legt niet direct uit. Hoe het werkt. Ja, een beetje lastig te zeggen. Maar het is goed gekomen. Dus 50 is het max. Oké. Nou, laten we nog even een rolletje erin gooien. Die moeten we toch nog. Dus dan zijn nou in ieder geval de onderdelen voor de conduit zelf, voor de Pangar Shine en koken. Oh, dat is op zich ook niet verkeerd. Straks in de hamer moet Wild Frenzy Cell en Conduit Cell. Mm-hmm. Dat zag ik inderdaad. Voor de CB gebruik je daar dezelfde mods? Die Conduit en die Wild Frenzy? Op het wapen zelf? Geen Blade. Ja, dat snap ik. Omdat ik dadelijk Chainblades op 10 heb, kan ik daar in ieder geval kijken om mods in te zetten. Maar ik hoef alleen even van het wapen te weten zo meteen. Wat erin in gaat. Ja. Kijken of ik het heb. De conduit heb ik sowieso niet. Dat weet ik. Maar we kunnen daar wel eens even kijken. Wat we hebben. Conduit ben ik aan het koeken voor mijn lantern.
He dead. Mm-mm-mm-mm. Mm-mm-mm-mm.